competition. MVP, greater mission. Listen, MVP, competition. Ja, ja. Dit is wie we zijn, wie ik ben en wie ik blijf. Zie me fulltime op dit pakken 9 tot 5. Schrijf lijns wanneer jij slaapt, bullshit wanneer jij praat. Mijn team dat ook sterk wanneer je het aan mij vraagt. De rest een bijzaak, ik focus op mijn doelen. Wie wil voelen moet me horen, wie niet horen wil moet voelen. Krak, snap je dat? In mijn hoofd heb ik het zo bedacht. We werken volgens plan, zo komt niks onverwachts. Onderschat, maar ze weten, kom voor goud of de beker. Die killers mentaliteit kan met minder geen genoegen nemen. Je neemt de benen bij het pad naar de top. Dus zet de wereld op zijn kop en dan vallen we op. We spelen golf, doe je tof, trek ik die kop van je rond. Dit is die Amersfoortse rap en ja, we breken je klomp. Ben in deze is way back, leeftijd maar ik bleef weg. De mic liet me koud, dat was fout, maar ze vergeeft me en ik geef het mijn sound. Iedereen mag het weten, mijn visie Rick Rose, 10 bitches in mijn Maybach. Dit weekend ben ik lamma, Kendrick en ik kan maar. Klatjes de Italiaan, ben onaantastbaar en afgehaald. Wat jij van mij een petto hebt, ben ik niet vatbaar. Alle haat en liefde die ik krijg van jullie ben ik dankbaar. Dank en dank zolang je maar aan de kant gaat. Kansen die je krijgt en niet grijpt zijn onuitkansbaar. Dan weet je dat het is niet persoonlijk bedoeld is. Wat ik vind zeg je gewoon wat ik voel is. Niet wat het lijkt, je gaat het zien met de tijd. Ben de koning te rijk, in ons koninkrijk. Hij lijkt Willem wel, maar deze Willem wil het volk niet. Geen Duits bloed, never dat ik meezing met het volk zing. Gevangen in mijn eentje tussen 4 muren. 2 ramen, 2 buren, 1 douche delen met de huurders. Het is niet altijd ook een lekker leven. Op jezelf wonen, alle verantwoording van jezelf nemen. Jezelf toespreken op tijden dat het slecht gaat. Jezelf naar binnen laten als je staat te kosten op straat. Af en toe verlang ik terug naar mijn pa en ma. Maar die tijden zijn geweest, ze willen dat ik verder ga. Dus de stappen die je zet, die zet je zelf. Zelfstandig zeggenschap, niemand anders pakt het af. Ik nou over gevolgen van dingen. Ik klink net als mijn ouders, maar je moet het zelf Maar eens ondervinden. Veel te veel dingen gedaan, veel te veel shit gehad. Veel te veel dingen verdraaid, Veel te veel niks gehad. Maar goed, de tijd tikt door met de wijzers. De wijze mensen is in ieder mens die oud en grijs is. Yes, 0, 3, 3, yeah, 0, 3, 3. 0, 3, 3. Amersfoort, 0, 3, 3. zeg het voort, zeg het voort.